Well, it's one for the money, two for the show, three to get ready. Now go, cat, go, but don't you step on my blue suede shoe. Well, you can do anything but lay off of my blue suede shoe. Carnaval Biedendag-Ulen wordt mede mogelijk gemaakt door Herberg in Den Haverzak. Verkleed op stap, want het is vastelavond in de stad. Dames en heren, jongens en meisjes, beste carnavalsfanaten, van harte welkom bij het derde seizoen van Carnaval B. In de komende 4 afleveringen gaan we u metnemen naar carnavalsvereniging de Nacht-Ulen uit Nut. Hier kunt met eigen ogen gewoon zien wie de Nacht-Ulen zich gaan voorbereiden op carnaval 2017. Ons camerateam loopt 4 maanden lang met om alle activiteiten vast te leggen van zowel voor als achter de schermen van het wel en wee van CV de Nacht-Ulen. In deze eerste aflevering kijken we weer terug op 55 jaar carnavalsvereniging de Nacht-Ulen, stellen we u voor aan het bestuur en kijken weer met prins Patrick en prinses Babette en jeugdprins Dave en jeugdprinses Daisy terug op het afgelopen carnavalseizoen. Kortom, een boordevol programma om alvast lekker in de carnavalsstemming te komen. Hartelijk welkom bij aflevering 1 van Carnaval bij de Nacht-Ulen. Laten we beginnen met de mannen die aan de kar trekken bij CV de Nacht-Ulen. Het bestuur. Mijn naam is Jos Klonder, geboren en getogen in Nut, voorzitter van de carnavalsvereniging CV de Nacht-Ulen en getrouwd, einddochter, woon in de Mariestraat. Ja, de taak van de voorzitter is uiteraard leiding geven aan de vereniging, behorende bij het dagelijks bestuur, hoe de penningmeester en de secretaris ook bij zit, zeg maar. Daarna de voorzitter, wat ik dan doe, is een stukje ook sponsoring uiteraard. En ja, op moeilijke momenten ook moeilijke beslissingen nemen, want dat is ook meestal voor de voorzitter dan. Ik ben Valerie Jaagmans, ik ben de secretaris van CV de Nacht-Ulen sinds een paar jaar. Na het prinsenschap ben ik secretaris geworden. Ik ben getrouwd met Monique en we hebben een zoon Jerry. Ik doe eigenlijk het administratieve gedeelte, het rijden en zeilen, vergunningen aanvragen en zo gaat allemaal, onderscheidingen aanvragen, sponsoren aanschrijven, verenigingen aanschrijven. Dus eigenlijk een beetje de administratieve duizendpoot in de vereniging. Ik ben Richard Luiten. Ik ben dus de opperuur van de carnavalsvereniging de Nacht-Ulen. Opperuur betekent bij ons eigenlijk zoiets als wat andere verenigingen vaak vorst of president. In feite eigenlijk de moelenmerker, degene die het woord heeft namens de vereniging. Ik ben geboren en getogen in Nut. Ik ben zelf prins geweest bij de Nacht-Ulen in 1999. Samen met mijn vrouw Stephanie. Wat voorheen zelfs ook nog eens jeugdprinses bij ons geweest is. Dus het zit echt in de familie. We hebben een zoon, Tim. Tim is inmiddels al 15, maar wie Tim de leeftijd van 11, 12 jaar bereikt heeft, wordt hij natuurlijk ook jeugdprins van de Nacht-Ulen. Dus we zijn een echte carnavalsvereniging. Het zit ons echt in het bloed. Ik ben Manfred Linssen, geboren en getogen in Nut. Ik ben getrouwd met Alexa, ik heb 2 dochters. Sinds 1992 ben ik lid van de carnavalsvereniging de Nacht-Ulen. En sinds een aantal jaren bestuurslid. En binnen het bestuur ben ik belast met de jeugdafdeling. Ja, de jeugdafdeling is een zeer dynamische groep. Alles wordt gevormd rondom het jeugdprinsenpaar tegenwoordig. Vroeger wordt alleen maar een jeugdprins of jeugdprinses. Daar hoort dan een jeugdraad van 11 bij. We hebben een tienerraad en natuurlijk een wisselende groep qua grote dansmarietjes. Mijn naam is Leon Bos. Ik ben getrouwd, ik heb 2 dochters. In 2009 prins geweest en sindsdien blijven hangen in de vereniging. En sinds een paar jaar ben ik penningmeester bij CV de Nacht-Ulen. Als penningmeester ben ik verantwoordelijk voor het financiële rijden en zeilen van de hele vereniging. Dus het bijhouden van de inkomsten en de uitgaven. En zorgen dat we op het einde van het jaar het leven nog een euro 11 over hebben. Maar in principe, hetgene wat binnenkomt, gaan we ook weer
proberen we ook weer goed te besteden aan de carnaval in Nut. Is dat niet chic? Is dat niet prachtig? De Nachuilen bestond dit jaar precies 55 jaar. Om een goed beeld te krijgen van de beginjaren, moeten we even terugspeuren. Ja, de vereniging besteedt dit jaar 54 jaar, opgericht in 1962. Toenmalig ook in de statuten gekomen. Van tevoren wordt er over gehad, alleen dat is nooit vastgelegd. Dus er zijn mensen in Nut die zeggen van de vereniging bestaat al langer. Maar het is niet zo. In 1962 zijn ze ingeschreven bij de Kamer van Koophandel en is het notarieel vastgelegd. Dus nu dit jaar 54 jaar. Uiteraard hebben we daar een jubileum voor. En ja goed, in die afgelopen 54 jaar is natuurlijk heel veel gebeurd. En laten we ook heel zijn. Overal kleine verenigingen, kleine opzet, groter gegroeid. En al die jaren natuurlijk ook diverse locaties gehad. We hebben het trefcentrum nu, vroeger gewoon in de sporthal, Zaldrezen. Daarvoor is het nog wel eens geweest, maar dat was 4 minuten tijd. Dus dat weet ik eigenlijk niet. En ja, nu zit we al sinds jaren dag in het trefcentrum, maar dat is eigen Nachuilen is. Is dat niet chic? Is dat niet prachtig? Het feest voor gekken van eind tot over 80. De Nachuilen komen ieder jaar rond september weer bijeen om het aankomend carnavalsseizoen alvast welkom te heten. Onder het genot van het spijs en drank wordt alvast stiekem vooruitgekeken naar hetgeen wat carnavalesk komen gaat. Is dat niet chic? Is dat niet prachtig? Het feest voor gekken van eind tot over 80. Ja, iedereen gaat dan verkleed op stap, want het is vastelavond in de stad. Ieder jaar zijn we riek, volop kleuren en muziek, rood, geel en groen. Hing overal weer op, dus hoor dat klonen pak maar roet, want weer zin we in de moed. 3 dagen lang schijt alles op zijn kop. Dus hilste van zingen en van springen, dan laat ik huren, dan gaan we samen zingen. Is dat niet chic? Is dat niet prachtig? Het feest voor gekken van eind tot over 80. Een bonte stoet op en langs de straat, en zelfs de harmoniele voeten maat. Is dat niet chic? Is dat niet prachtig? Het feest voor gekken van eind tot over 80. Ja, iedereen gaat dan verkleed op stap, want het is vastelavond in de stad. Want het is vastelavond in de stad. Ik ben Patrick Kusters, 48 jaar. Sinds 2 jaar getrouwd met Babette. Ik ben Babette Kusters, sta voor de klas in Neerbeek. En samen over 2 kinderen. 10 juni vorig jaar. Een uur vaak s'avonds. Ik zat op de bank, de kinderen lagen in bed. Babette zat in bad en ging de telefoon. Ja, ik stem me natuurlijk voor. En ze zei, huur 2 woord. En dan wist ik altijd Richard het was. Ja, toen kreeg ik echt een kippenvel moment, moet ik zeggen. Dus ja, dan wist natuurlijk wat er gaat gebeuren. Ja, ben ik naar boven gelopen. Bed zei, kan niet zo hel, ik ging liggen in bed. Maar ja, ik kon het niet meer zacht kallen, want ik was gewoon, ja, zo adrenaline in mijn lief. En ja, toen hij in de gouden gaten dat het Richard was. Ja, de boos had ook meteen te glunderen natuurlijk. We wisten hoe laat het was. En hebben we afgesproken dat we een week later, geloof ik, ergens op een geheime plaats samenkwamen. En maar ik wist eigenlijk het antwoord al natuurlijk. Hij hoefde er niet meer te zeggen. Brett was al vanaf oktober aan het vragen, we hebben hier een nieuwe prins, zou ik hem kennen, mama? En is er elk jaar heel erg mee bezig, vind ik heel leuk. En ja, ik denk wel dat ze hem kent. En toen hebben we de zaterdag voor de uitroeping hebben we het ze verteld. Heb ik als een steekje gekocht en Brett een kroontje. En we samen met hun de kamer ingericht, omdat s'avonds iedereen kwam. En toen mochten ze nergens meer doen natuurlijk, deur op slot en ja, genoten met de kinderen. Ja, ze vonden het ontzettend leuk. Het eerste hoogtepunt was natuurlijk het uitroepen. Daar leefden ze al een half jaar naartoe. Ja, en als ze met Mama Supreme is, ja, dan is het alleen maar te shaken natuurlijk. Zeker als ze weten, ja, over 3 seconden dan zet Richard Patrick de tweede en Babette de eerste. Dat was een heel mooi moment. Het tweede moment waren wij voor de carnaval, het was de galazitting. Dat is gewoon kippenvel als ze daar achter een zaal thuis en al die lui stond op. En dan moesten we de haak van de lui lopen.
En dan zus op de bühne en dan zus die lui allemaal uit en daar komen. Dat is zo chic. Ja, Richard had het ook vaker nog gezegd. En dat had gelijk. Dat kind ze niet beschreven, dat moest ze metmaken. En ook omdat we het niet geloofd hebben. We Nee, zaten klopt. immer in de zaal en hebben er echt immer al genoten. En dan zag ze, ja, dit is nog chiquer. En we dachten, maar het was echt nog chiquer. hè? Ja, absoluut. was echt wel. En de optocht was ook echt een hoogtepunt. Daar boven op de wagen te staan en dan met de snoep te gooien. En al die lui langs de kant te zien. Ja, was echt heel bijzonder. Ja. Ik ben Dave, ik zit op basisschool de Bolster. Ik ben 11 jaar en ik heb een zus en een hond. Ik ben Daisy, ik zit in groep 8 op basisschool de Bolster. Ik heb een broer en een hondje en ik ben 12 jaar. Mijn moeder, we hadden mijn zus ergens heen gebracht, want die wou gaan shoppen met iemand. Toen zei mijn moeder, zullen we naar de McDonald's gaan? En toen zaten de carnavalsvereniging daar. Toen vroegen ze of ik prins wil worden. Ik was dit weekend bij mijn vader en mijn moeder had vrijgepakt en toen zou ik met mijn moeder en mijn 2 oma's zou ik naar een markt gaan. En toen gingen we naar de McDonald's, want toen gingen we daar op elkaar wachten. En toen vroeg de carnavalsvereniging of ik bij hun wou zitten. En toen vroeg ze of ik jeugdprinses wilde. Als eerste ga je naar een speciale winkel voor de steek. En dan mag je ook de veren uitkiezen en dan de kleren kopen. En dan ben je zover als klaar en dan moet je het nog geheim houden een hele lange tijd. En je bent aan het denken hoe vol de zaal zal zijn. En je bent aan het bedenken hoe je moet reageren als je eruit komt. Ja, ik was bang dat ik wat fout deed of dat ik eruit kwam. En dat ik toen viel of zo. Ik was bang dat ik een blunder of zoiets ging maken. Zoals we gezag bestonden Nachulen dit jaar 55 jaar. Tijd voor een welverdiend fiasco. In de vorm van een feestweekend. Richard, wat zit precies in de planning? De Nachulen is een vereniging die dit jaar, en daar ben ik heel trots op, al 4 keer 11 jaar dadelijk bestaat. We hebben een jubileumweekend op 24, 26 en 27 november. Dus dat is echt een weekend van vrijdag tot en met zondag. We beginnen op vrijdag met onze jubileumreceptie. Dus dan hopen we natuurlijk ook weer heel veel verenigingen te ontvangen die ons komen feliciteren. Maar het is natuurlijk ook heel leuk zien als heel veel lui van Nut bijvoorbeeld ons ook komen feliciteren. Dus we maken er een hele gezellige receptieavond van. Op zaterdag hebben we onze Limburgse avond, gecombineerd met oud-prinsentreffen. Dus dat betekent we hebben alle oud-prinsen, oud-jeugdprinsen, oud-jeugdprinsessen van de laatste 54 jaar hebben we uitgenodigd. Er zitten tussen de 80 en de 90 oud-prinsen, oud-jeugdprinsen, jeugdprinsessen die voorbij komen ook op de avond. Die werden ook opnieuw weer gepresenteerd op de avond, heel kort. Dus die werden weer uitgeroepen ook. En tussen die prinsen in hebben we dan allerlei artiesten op het programma staan. Dan kunt onder andere Henk en Ton van de Janse Baggerband, dan kunt wij draaien, dan kunt La Bamba, dan kunt Erwin, dan kunt Big Benny. Dus we gaan daar zaterdag dan een super chique Limburgse avond met oud-prinsentreffen neerzetten. En op zondag hebben we seniorenzitting gepland. Dus dat we ook voor die categorie nu specifiek iets willen terugdoen. Dan hebben we ook allerlei Limburgse artiesten gepland. Het is dezelfde opstelling als met de gala, dus tafels, stoelen, kunnen zitten. Ze werden welkom geheten met koffie met een nonnenvod. En daarna hebben we 3,5 uur lang Limburgse artiesten. Dan gaan we voor jullie een ontzettend mooi programma presenteren. En dat is de manier waarop we ons jubileumweekend een keer willen vieren. Namelijk samen met alle lui van Nut, de lui die ook altijd naar onze activiteiten komen. En zo lopen we weer langzaam tegen het einde aan van aflevering 1 van Carnaval bij de Nachulen. Met lang hoef je niet te wachten, want vanaf 10 december komen we weer terug met aflevering 2. In deze aflevering laten we u zien wie de Nachulen hun 5x11-jarig jubileum hebben gevierd. Jos, aan dich het laatste woord. Bedankt voor het kijken en tot de volgende aflevering. Alaf!